Maandenlange wachtlijsten voor de zwemlessen. Huizenkopers uit de Randstad die Zeeland ontdekken en de eerste storm van het jaar. Maar we beginnen dit weekoverzicht met een andere mijlpaal. En geen leuke mijlpaal trouwens, want we zitten inmiddels al een jaar met het coronavirus in onze maag hier in Zeeland. Tijd om de balans op te maken. En dan blijkt, in Zeeland zijn relatief minder mensen gestorven door het coronavirus dan elders in het land. 184 in totaal, zegt het RIVM. Het is een heel intens jaar geweest, ja. In onze provincie zijn er minder mensen overleden aan het virus, als je het vergelijkt met de rest van het land. Bij de GGD denken ze dat dat komt omdat Zeeland pas later getroffen werd tijdens de eerste golf. Wel deden we meteen mee met de landelijke ingevoerde maatregelen. Het virus werd daardoor eerder de kop ingedrukt. Dat geldt overigens niet voor de tweede golf. Er werden hier relatief gezien net zoveel mensen getroffen als in de rest van het land. We hebben in Zeeland natuurlijk een dunbevolkte bevolking, wat positief is voor de verspreiding van een virus. Maar we hebben ook een vergrijsde bevolking, dus we hebben ons ook zorgen gemaakt om, als het hier echt uitbreekt, dan worden er ook relatief meer mensen ernstig ziek. Daarnaast hebben we veel toerisme, waarbij je eigenlijk je bevolking verdubbelt in het toeristenseizoen, waar dan de zorg weer niet op ingericht is. Eind maart voerde de veiligheidsregio daarom een noodverordening in. Alle Zeeuwse hotels, campings en vakantieparken moesten dicht. En de ouderenzorg bleek inderdaad kwetsbaar. Er waren grote uitbraken bij verschillende ouderencentra, met meerdere doden tot gevolg. We moeten nog even volhouden tot het en wat warmer wordt en de vaccinatiegraad wat hoger ligt. En dus als de lente eenmaal goed op gang komt richting de zomer, dan denk ik dat we echt gaan merken, nu loopt het af. We snakken er allemaal naar. Ja, ik ook. Komende week mogen de zwembaden weer open en dat is hard nodig ook, want de wachttijden zijn zo ver opgelopen dat kinderen die zich nu aanmelden maanden moeten wachten op een plekje. En met de zomer in aantocht kan dat tot gevaarlijke situaties leiden. Al bijna 3 maanden zien de zwembaden er in heel de provincie zo uit. Stil en leeg. Zwemlessen gaan vanwege corona niet door en de wachtlijsten lopen op. Hoe lang zijn de wachtlijsten nu als ik mijn kind bijvoorbeeld bij jullie op zwemles zou willen zetten? Op het moment als we vandaag weer zouden kunnen starten, dan hebben we momenteel een wachtlijst van 5 maanden. Ik denk dat er nu wel 3-4 maanden sowieso extra bij zijn gekomen. In Terneuzen hebben ze al eens eerder lange wachtlijsten weggewerkt en ze hopen dat straks weer te doen. Doordat in de gemeente Terneuzen alle scholen meedoen aan het continu-rooster, konden wij elke dag een uur eerder beginnen met zwemles. En daardoor hebben wij 17 nieuwe groepen kunnen oproepen. En daardoor hebben wij de wachtlijst toen van 9 maanden naar misschien wel 4 kunnen brengen. Ook tijdens de eerste lockdown moesten de zwembaden ook al 3 maanden dicht. En dat betekent dat veel kinderen zich dit jaar op zwemgebied niet hebben ontwikkeld. Voor de kinderen betekent dat sowieso dat ze heel veel stilstand hebben en wellicht ook wat achteruitgang. Ja, dat is natuurlijk heel erg vervelend, zeker voor de kinderen die bijna hun diploma hadden. Wil niet zeggen dat er dan niks kan gebeuren, maar ik denk dat je als ouder ook wel graag wil dat je kind een diploma hebt en dat je dan het vertrouwen hebt van mijn kind kan nu alleen gaan zwemmen. En dat is natuurlijk wel heel erg vervelend dat dat nog steeds niet kan. Vlissingen wil vanaf volgende maand buitenlanders boven de 18 jaar weer toegang geven tot de 2 coffeeshops in de stad. Het gaat om een proef van een jaar. Sinds er in 2012 een ingezetene criterium is ingevoerd, mochten alleen Nederlanders naar binnen bij een koffieshop. Maar dat leidde tot illegale straathandel en overlast. Voor het ingezeten criterium hadden we helemaal geen overlast. Dat zeggen ook alle buurtbewoners. En door het ingezeten criterium hebben we juist net overlast gecreëerd. Want nu komen ze binnen en als ze niet geholpen kunnen worden, worden ze op straat opgevangen. Dat is natuurlijk een probleem. U zit met uw zaak tegenover de koffieshop. Klopt. Heeft u wel eens overlast? Ik heb zeker overlast, ja. Op welke manier? Die mensen die op de straat dealen. En dan zie ik vaak hier ook bij de deuren en gewoon op de straat. Je ziet ook hier regelmatig dat er toch wel mensen aan andere personen op straat vragen: wil je even wat gaan halen voor mij? En ja, inderdaad, de toeristen, de Belgen, Duitsers, die willen dat toch ook gewoon kopen natuurlijk. Meneer, u woont hier vlak tegenover de koffieshop. Heeft u wel eens overlast? Regelmatig. Kijk, ze hebben daar een camera hangen, maar die hangt er meer voor de show. Als ze die elke dag zouden bemannen, dan zouden ze er veel meer van kunnen zien.
Veel overlast dus. En dat is ook de reden dat Vlissingen na lang wikken en wegen aan dit experiment begint. Al zijn er ook critici die bang zijn dat het drugstoerisme weer gaat toenemen. Nee, in Vlissingen zijn er nooit geen drugstoeristen geweest. Want er zitten hier maar 2 shops. En om echt drugstoerisme te creëren heb je wel meer shops nodig. Want het moet ook de moeite zijn om te komen. En dan als ze dan zeg maar, een rondje kunnen doen als je 8 of 9 shops hebt. En dan allemaal 5 gram, dan is het ook de moeite om te rijden. Maar in Vlissingen gaat dat niet het geval zijn. Nee. De meeste buurtbewoners zien de proef wel zitten. Ze hopen dat de straathandel en overlast verminderen als ook buitenlanders de koffieshop weer in mogen. Ik vind het op zich wel een slim idee, ja. Ik denk dat zou wel goed zijn, ja. Het beste plan zou zijn verkassen met heel die koffieshop naar het buitengebied. Het experiment van de gemeente Vlissingen om het ingezetene criterium los te laten duurt een jaar. Het is volgens Billy Brenters wel de vraag of dat lang genoeg is. Het wordt niet openbaar gemaakt. Hè? Dus heel veel mensen die hier komen, die bijvoorbeeld al een vast adresje hebben waar ze naartoe gaan. Die weten bijvoorbeeld helemaal niet dat wij weer toeristen binnenlaten. Dus ik denk dat een jaar te kort is. De gemeente wil dus vanaf 1 april het ingezetene criterium voor een bezoek aan de koffieshop in Vlissingen laten vallen. Maar het is nog niet zeker of die datum ook gehaald wordt. De 2 andere Zeeuwse gemeenten met koffieshops, Terneuzen en Goes, doen niet mee aan het experiment. Ze zeggen wel met veel interesse mee te kijken naar Vlissingen. De politie heeft vanochtend in Aardenburg 2 invallen gedaan in het kantoor in Hotel de Elderschans en een woning aan de Herendreef. Daarbij zijn 2 mannen aangehouden. Het gaat om de broers Salar en Sazam Azimi, de eigenaars van het huis en het naastgelegen hotel. De politie deed de hele dag onderzoek in de 2 panden. In totaal gingen 50 agenten op zoek naar de administratie, de computers, laptops en USB-sticks. De 2 broers verschijnen regelmatig in de media. Zo deden ze mee aan verschillende televisieprogramma's en vallen ze op door een extravagante levensstijl. De 2 kwamen als asielzoekers naar Nederland en groeiden uit tot multimiljonairs. Verschillende overheidsinstanties doen al een tijd lang onderzoek naar de financiële bedrijfsvoering van de 2 mannen. Politie en het Openbaar Ministerie hebben naast de 2 broers nog 8 andere verdachten in het vizier. De broers worden verdacht van witwassen, hypotheekfraude en valsheid in geschriften. Vrijdag zijn ze allebei weer vrijgelaten door de politie. Tientallen Zeeuwen in de grensstreek dreigen hun coronavaccinatie mis te lopen omdat ze een Vlaamse huisarts hebben, waarschuwt de Zeeuwse GGD. De leeftijdscategorie die door een huisarts moet worden ingeënt krijgt geen automatische oproep omdat ze in Nederland dus geen huisarts heeft. De GGD heeft overleg nu met het RIVM om een oplossing te vinden voor de grensstreekgevallen. Het aantal mensen uit de Randstad dat het afgelopen jaar in Zeeland een huis heeft gekocht is flink toegenomen. En de kans is groot dat deze groep kopers nog langere tijd invloed gaat hebben op de Zeeuwse woningmarkt. Dat zegt de makelaarsvereniging NVM. Vanwege de coronacrisis zijn mensen op zoek naar rust en ruimte. Yvonne Glazenborg en Johannes Kosten hebben net de sleutel gekregen van hun nieuwe huis in Goes. Ondertussen wordt er druk geklust, zodat ze over een paar weken met hun 2 kinderen kunnen verhuizen. Het zijn 2 en 5. En het is een hele mooie leeftijd om te verhuizen. We komen nu uit een Phoenixwijk boven Rotterdam. Je hebt minder drukte. Ik moet gewoon fulltime thuis werken. En Yvonne voor de werk dan half om half. Dus ja, dan maakt het ook veel makkelijker om verder te gaan kijken. Johannes komt oorspronkelijk uit Middelburg. Toch was het Yvonne die graag naar Zeeland wilde. Zij is al een paar jaar eigenlijk een beetje aan het stimuleren om hier te gaan wonen. En ja, door corona is het inderdaad in stroomversnelling gekomen. Dat ze niet de enige zijn, blijkt uit de volgende cijfers. Boven de Westerschelde steeg de groep huizenkopers uit de Randstad naar 9,3%. In Zeeuws-Vlaanderen naar 5,2%. Met Van Hoeven Makelaars, goedemiddag. Volgens makelaarsvereniging NVM heeft veel van de toestroom te maken met het thuiswerken. Mensen zijn heel anders gaan denken. Dus ze verkopen het huis lekker duur in de Randstad. Ze komen naar Zeeland en ze kopen daar veel meer woning voor veel minder geld. En ze zijn gelijk gefaciliteerd met extra ruimte in de woning om thuis te werken. Ook de ruimte rondom de woning. Je hebt rust, ruimte en veiligheid. Dat is ook precies wat Yvonne en Johannes zochten. Rust en ruimte. Niet alleen voor zichzelf, maar vooral ook voor de kinderen.
Mijn dochter heeft 7 kleuterklassen. Nou, dat groeit natuurlijk ook allemaal op. En dan al die scholen zijn zo groot en alles is ook druk. Zwembaden, sportverenigingen, alles is druk. En hier is het gewoon wat kleiner. Kleinere scholen, meer persoonlijke aandacht. Tenminste, dat verwachten we. We denken dat dat gewoon een fijnere omgeving is om kinderen te laten opgroeien. De situatie op de woningmarkt in de Randstad is al een tijd overspannen. Maar ook hier is het niet meer zo makkelijk een huis te bemachtigen. Het is een gekhuis. We hebben echt... we binnen een dag reageren, kijken en beslissen en een bod doen. Het gaat zo snel. Ja. Heb je dan wel iets meer ruimte om een bod erboven te doen dan misschien de gemiddelde Zeeuw hier? Ik denk het wel, dat we iets meer ruimte hebben. Maar bijvoorbeeld ook dingen als voorbehoud van financiering kan je misschien wat makkelijker laten varen. Je durft iets meer risico te nemen. Daarop hebben wij dit gewonnen. Nog geen eens over het overbieden. Zo gek is de markt. Vormt deze groep kopers met een zak geld uit de Randstad dan niet voor oneerlijke concurrentie voor de Zeeuwse kopers? Wanneer je te weinig aanbod hebt, is iedere koper op de markt, is die concurrent. En we hebben natuurlijk in Zeeland ook gewoon te weinig nieuwbouw gehad in een bepaalde periode, waardoor dat er nu structureel steeds te weinig aanbod is. Dus inderdaad, het is wel zo dat die mensen wel een stuk concurrentie hebben, alleen het is in bepaalde gebieden. De verwachting van de NVM is dat de stijging van huizenkopers uit de Randstad ook dit jaar nog verder zal toenemen. Yvonne en Johannes zien ook dat steeds meer vrienden dezelfde keuze maken. Ze zijn in ieder geval blij dat zij volgende maand de Randstad achter zich kunnen laten. Nog voor de start van het garnalenseizoen deze zomer verdwijnt garnalenvisserij uit Breskens. De activiteiten van de vismijn verhuizen naar Vlissingen en op termijn gaat de vismijn dus dicht. In Breskens is nog 1 garnalenvisser actief en die betreurt het besluit. Maar volgens de gemeente Sluis was dit niet tegen te houden. Kijk, het is wel zo dat het jammer is dat hij verdwijnt, maar het is eigenlijk de totale ontwikkeling van de visserij die onder druk staat wat we jammer vinden. Ondanks het sluiten van de vismijn blijft Breskens nog wel inzetten op wat ze noemen de visbeleving. Onder meer met een nieuw museum. We willen dus ook een visexperience bouwen. En er wordt het visserijmuseum onder andere, maar ook visrestaurants worden daar onderdeel van. Het verdwijnen van de vismijn heeft geen consequenties voor de jaarlijkse visserijfeesten in Breskens. Het woei donderdag voor het eerst sinds lange tijd weer eens hard in Zeeland. In Vlissingen werd langere tijd zelfs windkracht 9 gemeten. En daarmee was de eerste storm van dit jaar een feit. De storm leidde niet tot veel overlast. Wel raakte een deel van een dak los aan de boulevard in Vlissingen. Het gaat om het gebouw hier zo achter mij, daar links van de Sardijntoren. Daar raakte in de loop van de middag op de kop een deel van het dak los. Daar zijn mij geen gewonden bij gevallen. 2 kleine stukjes werden in een tuin van de Julianalaan gevonden. En de rest van het dak zit nog een soort van vast en wappert heen en weer. Een ander pand in Vlissingen verloor aan het begin van de middag het complete dak. En Vlissingen is ook de plek waar de zwaarste windstoot van het land werd gemeten. Het weerstation meette een stoot van 112 km per uur. Vanwege de harde wind werd de Westerschelde-ferry uit de vaart gehaald. Maar kitesurfers gingen juist het water op. Want harde wind en zon is voor hen de ideale combinatie. En politieke partijen doen er natuurlijk alles aan om ons voor zich te winnen in deze laatste dagen voor de verkiezingen. Maar wat zijn eigenlijk hun plannen voor Zeeland voor de komende 4 jaar? We legden de verkiezingsprogramma's van de 14 grootste partijen langs de Zeeuwse meetlat aan de hand van 6 thema's. Allereerst de vraag: hoe vaak komen de woorden Zeeland en Zeeuws eigenlijk voor bij de verschillende partijen? 4 van de 14 onderzochte partijen noemen Zeeland en Zeeuws 0 keer. Bij 4 partijen is dat 1 keer het geval en bij nog eens 4 partijen 2 tot 4 keer. 2 christelijke partijen noemen Zeeland en Zeeuws het vaakst, namelijk allebei 6 keer. Dan kernenergie. 6 partijen zijn uitgesproken voor kernenergie en 4 zijn fel tegen. 2 partijen nemen een middenpositie in en 2 andere partijen noemen het onderwerp helemaal niet. Het compensatiepakket voor de misgelopen marinierskazerne is een belangrijk onderwerp voor Zeeland de komende jaren. Maar van de onderzochte partijen wordt dit alleen bij de 3 christelijke partijen genoemd. Veel Zeeuwen willen snel een tolvrije Westerschelde-tunnel. 7 partijen staan hier vierkant achter. 3 partijen staan er sympathiek tegenover, maar hebben nog wat bedenkingen. En 4 partijen schrijven in hun verkiezingsprogramma niets over de tunnel.
Voor de kanaalzone in Zeeuws-Vlaanderen is de ontwikkeling van een nieuwe spoorlijn belangrijk. Maar die Zeeuwse wens leeft landelijk nauwelijks. Van de 14 partijen noemen slechts 3 deze spoorlijn. Zeeland is een agrarische provincie. Nuttig dus om te weten of de verschillende partijen aandacht besteden aan landbouw, boeren en platteland. De meeste partijen doen een flinke duit in het zakje als het gaat om dit onderwerp. Eén partij noemt het woord landbouw maar liefst 103 keer. Aan de andere kant staan partijen die de woorden landbouw of boer maar 1 keer of zelfs helemaal niet noemen. Opvallend is dat bij bijna alle partijen vaak woorden vallen als duurzaam, natuur, diervriendelijk, emissiearm, milieu en klimaat als het over de agrarische sector gaat. En tot zover Zeeland de Week. U bent weer helemaal op de hoogte. Het laatste nieuws dat vindt u natuurlijk altijd op omroepzeeland.nl.